kijken naar een nieuwe video. Vandaag ga ik een battle doen. Een superleuke battle en ook een hele speciale. Ik ga het namelijk met iemand doen die Europees kampioen is geworden, Olympisch. En deze maand nog wereldkampioen is geworden. En degene waarmee ik ga battlen is nu aangekomen. Hi, ik ben Margot. Kan je misschien kort voorstellen in de camera? Ja, ik ben Margot van Geffen, hockeyster van Den Bosch Dames 1 en Nederlands Elftal. Bedankt. Ik ga zoals altijd een battle doen. Maar in het begin heb ik een paar vragen, dus nu komt de eerste vraag. Ja. Op je hoeveelste begon je met hockey? Toen ik 6 jaar oud was. Was je toen ook al zo goed als je? Ik was vooral fanatiek, dus ik rende overal op het veld. En ik had niet heel veel skills, maar gewoon heel erg fanatiek en dat viel vooral op. Oké, de tweede vraag. Heb je ook andere sporten gedaan? Ja, ik heb vroeger getennist. Gehockeyd dan en dan geturnd en heel veel sporten gedaan. Alleen ik was toch wel het beste in hockey en ik vond het leukst. Ja. Dus toen ben ik dat blijven doen. Oké, de derde vraag. Wat vind je eigenlijk heel lekker? Ik vind qua eten heel lekker pizza om zelf te maken. Was vroeger lust ik niet zoveel, dus toen had ik eigenlijk heel veel pizza. En nu vind ik ook heel lekker om een portobello burger te maken. Dat zijn van die hele grote champignons. Zou ik zo in de zon gaan staan? Dus van die hele grote champignons en dan daar een burger in bouwen. Dat vind ik heel erg lekker. En wat vind je eigenlijk niet lekker? Koriander vind ik helemaal niet lekker. Als dat ergens in zit, dan heb ik het gevoel dat ik zeepsop eet. Ja. Heel, heel vies. Dat heb ik nog nooit gegeten. Nee, niet doen. Kijk jij zelf ook naar voetbal? Ja, ik volg de Eredivisie. De Oranje Leeuwinnen, die hebben natuurlijk vorig jaar dat EK gespeeld. Toen hadden wij ook een EK. Dus die heb ik gevolgd en zeker wel. En voor welke club ben je eigenlijk? Ja, heel toevallig heb jij een Ajax shirtje aan. Dat vind ik wel een leuke club. Goed. Veilig antwoord natuurlijk. Doe je nog iets anders buiten het hockey qua werk? Of? Ja, ik werk sinds februari bij Deloitte. Maar 10 uurtjes in de week, want het kan niet zo heel veel met al het hockey hier, met trainen. En daar organiseer ik evenementen voor Deloitte Risk Advisory. Ik heb gehoord dat je Europees kampioen bent geworden, Olympisch kampioen, of hoe je dat ook wil noemen, en wereldkampioen bent geworden. Wat wil je eigenlijk nog bereiken in het hockey? Over 2 jaar zijn weer de Olympische Spelen en 4 jaar geleden, of 2 jaar geleden hadden we in Rio zilver. En ik zou toch eigenlijk heel graag nog een keer goud willen daar. En dan heb ik alles dubbel. Dus dat is mijn doel nu. Oké, de laatste vraag. Wil je me misschien nog aan het einde van de battle een beetje leren hockey? Ja. Als jij mij trucjes leert met voetbal, dan leer ik jou ook weer. Oké. Deal? Ja? Ja. 3, 2, 1, go! Kijk, dat gaat zo! Oh. Je mag door hoor! Oké. Als het een saai natuurlijk. Ja. Had je mis? Ja, daarna weer. Het eerste onderdeel is nu voorbij, namelijk dit parcoursje. In het begin ging het niet goed bij mij omdat ik moest hoekieën. En daarna ging het niet goed bij Margot omdat ze moest voetballen. Dus eigenlijk ging het parcoursje samen wel goed. Dus ik heb 1-0 gewonnen omdat ik als eerst, eerst schoot ik tegen de paal, maar daarna hebben we het parcoursje schoon. Dus 1-0 voor mij, maar we hebben natuurlijk nog 2 onderdelen, dus we gaan nu naar het tweede onderdeel. Kom op. We moeten 2 ballen meenemen. 2 ballen. En een hockeystick. Het tweede onderdeel is een soort van lijndribbel. Je begint met je hockeystick en gewoon een hockeybal, maar voor mij de grotere bal. Te dribbelen naar de overkant. En dan. Oké, ik doe het even voor. Zo. Oh, netjes. Oh. Je hebt geoefend zeker. Ja. En dan hier en naar terug. De lijn en dan weer terug. Ja. Ik weet dat gaat straks dan niet goed. Dan leg je dit neer. Pak je de bal. Dan ga je zo naar voren. Oh, god, ja. En dan ben je bij de lijn. En dan ga je achteruit terug. Ja. En dan moet jij weer heen en terug met je hockeystick hoog houden naar de overkant en terug. Ja. En ik moet dan
met een mini sokkenbal. Zo heen en weer. En als het terug gaat, zit ik naar achter. Oké. Heb je? Ja, ik heb hem helemaal. Dit wordt nog echt een. Oké. Dat wordt leuk. We beginnen met hockey, dan voetbal en dan weer hockey. Ja. Joey, dat is een durf bal. Ja, deze, hè? Ja. Dat is een lange afstand wel. Ja, dat is wel. Ik zou ook wel. Bij Koolrijk, hè? Nee, één kant. Dat ze eerder weer over de lijn was. Yes. Dus het staat nu 1-1. En nog één onderdeel en dat is 1 tegen 1. Oh nee, ik ben bang. Met een bal. Met de voetbal, hè? Ja, helaas. We gaan nu naar het onderdeel. We zijn bij het derde onderdeel aangekomen, namelijk 1 tegen 1. Dat doe ik altijd. Ik ga 3 minuten doen en we beginnen rug tegen rug. En als het gelijk staat nog na die 3 minuten, doen we goal en goal. En dat is degene die een goal maakt, dan heeft gewonnen. We beginnen rug tegen rug. Ja. Panna is ook gewoon 1 punt en poortje ook. En poortje is dat je hem niet hetzelfde, hebt daarna. Ja. Dus we beginnen zoals ik net al zei, rug tegen rug. Ik ben heel zenuwachtig hiervoor. Okay. Rug tegen rug. Deze keer kan er ook. Oké, ik tap op goal, ja? Ja. Oké, 3, 2, 1, go. Oh ja, kijk. Ah. Oh. Je hebt een beetje panna, hè? Heerlijk. Gefeliciteerd, man. Het is uiteindelijk met een zwaar bevolkte overwinning voor jou. 3-2 geworden voor mij. Dus met punten van de battle staat er 2-1 voor mij. En dit was het einde van de battle. Dus gefeliciteerd. Bedankt. Nou gaan we hockeyen, toch? Ja. Oké, okay, dus je linkerhand doe je zo. Ja, dan zet je stuk zo vast. Hup, hup, top. Ja, en dan pauze ik hem en dan stop jij hem.
Ja, en dan pas je met mij. Okay. Hoe doe je dat met je linker van het voor? Bam, zo. Je kan hem nog tegenaan zetten en gewoon wegduwen. Ja. Ja, top. Dat duurt er wel. Doe je deze hand iets losser en dan kun je hem zo draaien. Ja, dus alles doe je met linkerhand. Dat is voor jou handig, want je bent links, toch? Ja. En dan draai je je stick zeg maar zo en weer zo. En zo. En dan kun je zo. Ja, richting mij en weer terug. Ja. Hè? Ja, dus deze iets losser, zodat je hem draait. Nou doe je zeg maar je arm zo, maar je hoeft hem niet zo te doen. Je kan gewoon je stick zo doen. Dus eigenlijk doe je alles met je linkerhand gewoon zo. Oh, ik ben gewend met rechts. Mag ik ook andersom doen als? Ja, kijk. Ja, dus zo heb jij geoefend, hè? Ja. Kijk eens. Netjes. En dan doen we nog één trucje. En dat is dummy. Zo noemen we die. Dus als daar een tegenstander staat, dan doe je zeg maar alsof je hem gaat pasen en dan neem je zo die kameel. Yes. Okay. Dus dan moet je hem draaien zo. Ja, dus je doet zeg maar alsof je hem gaat pasen en dan neem je hem zo mee. Ja, dus stel ik sta hier als een verdediger. Ja. En ik leg, want jij wil daarheen pasen, denk ik. Dus ik leg mijn stick zo neer. En dan paas je neer, dan ga je die kant op en dan ben ik weg. Ja, en dan ga je daar voorbij. Dan ben ik. Doe ik deze en dan. Oh, daar gaat ze. Ja, kleine shoot mag. Wordt niet gezien. Top, kleine dat was dag. Hem. Shoot is als wij met de voeten pakken, dan mogen wij niet. Dus stel, ik doe zo. En jij krijgt hem tegen je voet aan. Dat is ze voor mij, want je mag niet met je voet. Je zit wel een beetje vast tegen je voet aan. Ja, ik vind dat je het goed kan. Bedankt. Ja, alsjeblieft. Een panna trucje, dat je een panna kan maken. Leuk. Oké, okay. Dus je zet de voet als eerste op de bal. Welke been ben jij? Ja, ik denk rechts. Dan zet jij je rechtervoet op de bal. Dan tik je met links en dan pak je hem door. Ja. En dan schuif je hem naar achter en tik je hem door. Oké, dus hoe zou ik dan verdedigen? Stel jij het bij mij. Als ik dit doe, stap jij die kant uit en dan is het. Ah ja. Dus. Oké. Okay. Ik doe dan. Je moet er wel naar één kant op doen. Ja, dus ik doe hem. Die kant. Dat doe ik en zo. Dan doe ik zo. Ja. Ah. Oh shit. Je kan hem ook heel kort. Als je dit gaat tennis doet. Ik zit even te denken wat ik. Nee, ik ben denk ik wel rechts. Ik ben linkshandig, maar niet echt linksbenig. Ja. Nou zeg. Je kan hem ook een heel kort tikje geven, gewoon alleen. Ja, mag ik dan. Ja. Top. Oh nee, nog een keer. Oh shit, ik ben. Je kan ook in plaats van. Zeg maar. Zo. En dan los en dan tik. Kan je hem ook de voet op de bal houden. Ja. En dan naar achter en dan tik. Oh yes. Ja. Yes. Nou jij bij mij. Ja, lekker. Well done. Altijd na een battle ga ik natuurlijk nog iets doen. Want ik geef een cadeautje aan degene met wie ik heb gebatteld. Dus deze is voor jou. Dankjewel, kan ik vol oefenen? Ja, ook. Oh. En deze kaart. Ik was er niet goed in. Oh, superleuk. Ik vond het superleuk dat je mij wilde doen. Nou, jij bedankt. Ik vond het superleuk. Ik heb ook iets voor jou. En iets voor een winactie hoor ik. Dus ja. Je kan één shirtje zelf houden en eentje verdelen aan de kijkers. Super bedankt. Ja, alsjeblieft. Ik heb ook nog iets voor de kijker, voor winactie. Namelijk. Oh, ze hebben heel veel. Deze mini sokkenbal met een handtekening van Margot en de handtekening van mij. Ja, wil jij hem vasthouden? Ja, op het groene lekker. Ja. Mooi. Waarvan is dit shirtje eigenlijk? De shirts zijn van het Nederlands hockey elftal. De trainingsshirts, hier trainen wij altijd in. Oh.
Oké, en jullie kunnen deze ook winnen met alweer een handtekening van Margot. En ik ook. Ja, ik ook. Toch? Is leuk. Ga jij eerst? Oh, is goed. Waar? Ja. Ja. Jullie kunnen of deze mini sokkenbal of dit shirtje winnen. Als je het wilt winnen, laat dan een reactie achter waarom je deze mini sokkenbal wilt en dit shirtje. En de beste reactie wint een van deze mooie dingen. Ik heb nog een vraag wat ik altijd stel aan het eind van de battle. Altijd als ik met iemand gebatteld heb, mag diegene een andere bekende Nederlander uitnodigen voor met mij te battelen. Dus nu aan jou de vraag. Even denken. Nou, ons voetbaltalentje uit het team is Xander Waard. Dus misschien dat zij met jou wil battelen. Oké, bedankt. Graag gedaan. Oh, dat was een hele goede handshake. Als jullie deze video leuk vonden, vergeet natuurlijk geen blauw duimpje omhoog te doen. En natuurlijk te abonneren. En nogmaals, super bedankt. Graag gedaan. Jij bedankt.